vandaag 1 jaar geworden? Wie is er vandaag 1 jaar geworden? Van altijd vrolijk die man. En optimistisch. En ook, hij had echt een luisterend oor, dus hij kon heel goed luisteren. Papa gaat nu een huisje voor je bouwen, hè? Omdat je 1 jaar Dat hoor je, geworden. Stilles, dat hoor je nu op de achtergrond. Ja, als je ergens mee zat als kind, dan kon je gewoon echt even met papa praten. En papa was er dan 100% voor je. Tom Gilliam hier in Ljout een bloeiende praktijk van fysiotherapie. Doet hij 54 jaar oud de diagnose Alzheimer kreeg. Het zette zijn leven en dat was zijn vrouw Martine en jouw baan vol slijn op haar kop. Wat docht Alzheimer mij je, als je midden in het leven stond? En wat docht het bij de meesken dat je van houden? Dit is het plaatje wat ik heb laten drukken online. Er staat zijn naam in. En het adres en het telefoonnummer. En dat gaf voor mij een stukje, en dan, natuurlijk in eerste instantie voor Tom, een stukje vrijheid van. Dat had hij volgens mij om zijn nek. Met een langere ketting aan. Maar dat gaf mij een gerust gevoel van, nou ja, als hij de weg niet meer weet, dan kan hij iemand vragen van, kijk, hier woon ik, wil je me even naar huis brengen? En dan pakte hij wel zijn fiets, die stond nog beneden in het hok en dan ging hij op pad. Nou, zullen we dan eerst maar even heen gaan? Ja jongens, nou, we hebben nou vanzelf met die barbecue bezig of niet? Deze wieten zijn er ook nog niet. Ja, nou, die houden zich dus ook alweer niet aan afspraak. Oriëntatie raakte hij kwijt. We stonden op een gegeven moment in Italië en hij wist echt niet meer waar hij heen moest. En dat weet je nog zo goed van toen, weet je. Dat was echt zo van, nou, wat vreemd dat hij dit nu niet meer weet. Pincodes die hij kwijtraakte, zo heel veel. Hè? En ja, dan ga je toch bedenken van, ja, hier is meer aan de hand. En dat denk je dan best een hele lange periode. Ja, dat maakt het wel heel. Dat je toch ook in je hoofd al aan het voorbereiden bent van, ja, hier is iets aan de hand. Komt u maar. Komt u maar verder. Komt u maar verder. U kwam voor behandeling? Ja. Gaat u maar even zitten op... Nou, weet je wat ik een beetje pijn heb? Hier op mijn rug. Ja? Ja. En wanneer heeft u die klachten gekregen? Nou, vanmiddag. Ja? Tom was wel als fysiotherapeut met mensen aan het werk. Ja, hij heeft wel dingen tegen mij gezegd dat ik dacht van, maar dit kan gewoon niet langer. We moeten dit laten onderzoeken. En dan zei hij bijvoorbeeld van, ja, dan had hij een mevrouw op de behandelbank liggen en hij liep van zijn bureau en dan ging hij echt kijken van die en die klacht. En dan ging hij bijvoorbeeld in zijn rechterhand knijpen om het maar te onthouden van, oh, die mevrouw heeft rechts schouderklachten. Oh, dat ging me door merg en been toen hij dat vertelde, weet je wel. Maar ik denk, ja, en natuurlijk ook verstoppertje gespeeld. Lieverd wakker worden, moeten skiën. Moeilijk hè, zo in de kou. Koud hier hoor. Echt heel koud. Op 24 september 2008 krijgt Tom in Amsterdam de diagnose Alzheimer. We reden natuurlijk samen terug, Amsterdam-Leeuwarden. We hadden muziek aan in de auto, maar die ging ook weer uit. En ja, ik moest verschrikkelijk huilen. Ik vond het echt... Tom was eigenlijk best heel stoer. Die zei, ach, lieve schat, we gaan er nog wel wat van maken. En kom op. Het is echt zonnig.
Het leven gaat ook gewoon knetterhard meteen gelijk weer door. Met alles. De jongste was 11, Jurre was 11. Janneke 14. Ja, leuk hè? Lin was 17 en Sanne 19. Hartstikke jong. Papa had natuurlijk een praktijk samen met mama. En hij kon op een gegeven moment niet meer werken, had geen rijbewijs meer. Dus al die vrijheden van hem die weg appten, zeg maar, die moest mijn moeder ineens overnemen. Alle financiën, alles kwam ineens op haar dak. Dat was voor haar natuurlijk ook heel moeilijk, weet je wel. En dan moest ze ook nog eens op de kinderen passen. Want eerst deden ze dat samen. Papa werkte veel, maar mama die zorgde voor ons en die was er voor ons. En nu moest het ineens allemaal alleen roeien, dus... Hoe is hij vandaag? Hij was net hartstikke ouder. Ja? Ja. Daar is mijn skatteke. Lekker ding. Zullen we een kopje koffie vragen? Hey? Ik heb speciaal voor je koffie. Maar ik zou zeggen, je krijgt een dikke kus van Sanne en van Lin en Janneke en Jurre. Van die 4 skatsjes. Nee. Zullen we een kopje koffie doen? Tom? 4, 2, 4, ja, dus snel. Nou, 5, 6, 7. In mijn hoofd was het al heel snel een afscheid. Want ik had wel zoiets van... afscheid niet in de zin van hij is er niet meer. Maar wel afscheid van mijn partner. Wel afscheid van mijn echtgenoot. Ja, dat had ik voor mezelf wel... Ja, ik weet niet waardoor dat kwam, maar zo ontstond het. Nou, dat heeft hij absoluut gevoeld. Dat moet wel. Toen heb je haar weer even mooi geknipt, hè? Wat? Toen heb je haar mooi geknipt. Ben je even naar de kapper geweest? Zit mooi. Een sterker bakkie? Ja, hè? Nou ja, wie heb je dat gevraagd? Ja. Ja, Ja, hè? zo. Tom, Wat zei je? wil je ook een kopje koffie? Ja, die zaklessen, deze die liefde, ja, 777, hè? Smakelijk bakkie. Lekker? Kijk. Na 2, 3 maanden kwam de huisarts op stoep. En hebben het daar uitgebreid over gehad. Over euthanasie. En dat was wel iets wat eigenlijk gewoon daarna niet meer ter sprake is gekomen. Dus ik had voor mijn gevoel ook... En dat straalde Tom ook wel uit. Die had wel zoiets van... Ik hang te veel aan het leven om hier überhaupt over na te denken. Hij riep wel altijd, gek genoeg, van... Ik wil niet dat kastplantje worden. Ik wil niet dat laatste stuk meemaken. Maar ja, ik zei altijd wel van... Ja, maar dan moet jij dat regelen. Ik heb gewoon helemaal geen zin om iets leuks te zeggen. Ik ga nu iets heel grappigs doen. Ik ga namelijk Dat maakt het zo verschrikkelijk moeilijk in dit ziektebeeld. Want het leven, het is nog een enorme periode... dat het leven ook nog behoorlijk de moeite waard is. En dat je nog van alles kunt. En dat je nog keihard van het leven kunt genieten. En als jij zo aan het leven hangt, dan neem je die beslissing niet. Dat vind ik ook meer dan logisch. Ik zou zo graag willen dat die wetten daarin gaan veranderen. Dat op een gegeven moment ook familieleden kunnen beslissen... na heel veel gesprekken natuurlijk, in overleg met artsen... van weet je, moet dat laatste stuk, moet dat nog? Moet dat nog geleefd worden, terwijl je niks meer van deze wereld weet? Waar is het ook weer hier? Ja, 17. Nou, even zoeken naar de bel. Nee, niet. We kunnen gewoon naar binnen lopen. Oh. Ik ben benieuwd, Lin. Oh, prachtig. Dit is waanzinnig.
Oh, je kopje zien. Mooi, hè? Ja, oh, wat zit hij nu mooi. Moet kijken. En achter ook. Ja, oh, wat heb je dat knap gedaan. Heel mooi. Ja. Super mooi. Nou, het is echt goed gelukt. Is goed. Nou, Mag ik eerst dit even? Ja, een mooi effect heeft dat dan, hè? Zo. Ja. Mooi, hè? Papa eerst had hij zijn autorijbewijs. Die moest hij op een gegeven moment, raakte hij kwijt. Maar toen had hij nog wel een scooterrijbewijs. Dus hij kreeg een scooter om nog een beetje vrijheid te hebben, zeg maar. Maar dan ging ik met hem naar de stad. En dan moest ik af en toe wel een beetje aanwijzen van hem. Moet wel op rechts rijden, weet je wel, niet op links. Dan ging ik soms wel een beetje spookrijden, dat soort dingen. Maar ook de pinpas, weet je wel, die drukte mama in mijn hand. En een beetje als twee kinderen of als twee jongvolwassenen die met elkaar zijn. En dan dat ik toch het oudere zusje ben die dan even op haar jongere broertje moet passen. Dat gevoel, maar dan met je vader. Dus dat zijn wel van die kenmerken dat je denkt van nou, dit is wel echt wat de ziekte doet met hem en met mij ook, zeg maar. Even kijken. Iedereen doet zijn best om het me naar de zin te maken. Een geweldige groep vrienden met een initiatief om wat met mij te doen. Wat een warmte en genegenheid om je heen. Aan de andere kant doet het ook pijn. De aanleiding is mijn ziekte. De laatste tijd is er ook meer een periode waarbij ik gelukkiger ben. Maar ik voel me vaak eenzaam. Niet lang, even zo'n moment dat ik aan mijn situatie denk en verdrietig ben. Dan schreeuw ik het van me af. Zorg dat er niemand is. Lieve schat, je doet je best en ik probeer me er ook doorheen te knokken. Je bent mijn grote steun en toeverlaat. Staat heel dicht. Stom, hè? We zijn in ieder geval even bij hem. Ja. Jij in trouwjurk? Dat me toch nog even gezien heeft. Weet je wat ik wel heel bijzonder vind? Nou, Papa is eigenlijk de eerste echte man van de familie die mij in de jurk gaat zien. Dat vind ik wel heel bijzonder. absoluut. Ja. Dus dat is... Ja, hij moet straks... Komt het kapsel nog iets hoger. Want ik kan een zweetje doen. Dat is wel mooi. En dan ook die krullen erin, hè? Ja, dat komt sowieso. Omdat je dan die zwaarte ook hebt. Enig. Ik heb nog nooit zo'n trouwjurk aangehad. Nee, het ook zo. Jij had een lekker truttig pakje. En bedankt. Het is wel zo. Nee, want Het is heel truttig wat ik aan had. Ja. Ja. Zand in mijn buik. Ja. Ja. Nou, mooi. Dan gaan wij even voor. Kijk eens. Hé pap, kijk Tom. Tom. Thomas. Pap. Moet even kijken. Ja, wil je het eerst even zien? Tommy. We hebben gaan staan. Tommy. Lekker Turks. Ja, kom maar. Mooi. Ben je staan? Ben je mooi, pap? Heb je een mooie blouse aan? Kijk, hier is Lin. Hier. Lim. Nee, ik wil liever Hilda. Gaan we even naast hem zitten. Kijk eens. Ja, dat was een mooie laatste poos. Mooie jurk, hè? Mooi, hè? Ja. Hey. Pap. Over 3 weken ga ik trouwen. En die tweede? De tweede? Ja, de tweede. Ik ben de tweede. Ja. Mijn tweede dochter. Wel van de gekpekken. Hier is Lin. Ja.
Dit is Lin, hè? Nog steeds. Lin gaat trouwen met David. Op een gegeven moment, nou ja, toen die diagnose natuurlijk was en mama zat ook met haar handen in het haar, dat ze toen ons hele leuke gezin viel ineens uiteen. Dat was gewoon heel raar. Dat was een heel gek proces, want we leefden allemaal met die ziekte, maar allemaal op onze eigen manier en allemaal wel een beetje langs elkaar heen. Ook papa. Papa en mama verwerkten het alleen, maar wij ook als kinderen, zeg maar. Er was wel openheid, maar ja, het was er ook elke dag. Je werd er steeds mee geconfronteerd, dus dat was gewoon wel, ja, best wel heel raar of zo. Dat je leven gewoon instort. Dat dat sprookje in duigen valt. Dat je gewoon je gezin als loshand tussen je vingers wegglipt. Dat gevoel, oh, dat had ik zo sterk toen we die diagnose kregen. Nou is het einde. Het is einde oefening. En natuurlijk was dat niet gelijk het einde, maar wel van dat fijne gezin wat we hadden. Waar papa Tom de kostwinnaar was en ik wat vlieren fluitend door het leven ging. Dan weer in de praktijk, dan weer met de kinderen, weet je. En ja, dat valt dan gewoon weg. Alles verandert. Hebben wij nog brood? Nee. Papa, kan jij brood pakken? Kijk. Ik heb brood. Ik heb brood nodig. Oh, brood? Geen drinken. Oké. We hebben hier wel drinken staan. Maar we moeten Oké. brood hebben. Moet ik brood pakken? Ja. Ligt in de vriezer. Oké. Pak ik. In 2012, trein heel hier na de diagnose, gaat Tom voor een paar dagen met zo'n jurre naar Vlieland. Ik denk ook na dit weekend dat het voor mij ook heel fijn voelt. En dat ik ook de herinneringen heb voor later, zeg maar, dat ik toch dat weekendje met mijn vader even weg ben geweest. Hallo. Hi. We willen graag 2 kaartjes van Vlieland. Prima. Nou, Vlieland is wel een leuk eiland. Ja, Ja, dat is wel leuk. Vlieland. Ja, wordt wat chill. Wordt wat chill. Ja, dit is ook wat chill. Dit is toch allemaal bijzonder? Hey. Ja. Toen mama natuurlijk een nieuwe relatie kreeg, dat vond ik heel moeilijk. Toen ben ik echt boos geweest en dacht ik, waarom doe je dit? Terwijl ik haar ook wel weer ergens begreep, want ik snapte ook dat die relatie met papa natuurlijk niet meer hetzelfde was als voorheen. Maar ja, dat vond ik heel moeilijk, want papa was er, weet je wel. Papa was er gewoon en ook nog gewoon bij bewustzijn. Dus dat vond ik wel lastig. Niels kwam heel lang geleden al in mijn leven. Dat is mijn jeugdliefde. En eigenlijk zijn we elkaar na een half jaar uit het oog verloren. We hebben elkaar 25 jaar niet gezien. Ja, ergens 2010 hebben we elkaar weer ontmoet. Op een feest. En ja, zat hij in ellende en ik zat in ellende. We wisten elkaar heel goed te ondersteunen daarin. En het was eerst een hele mooie vriendschap. En dat is uitgebloeid tot een hele mooie liefde. En dat is ook weer een hele bewuste keuze gemaakt. Maar ik had mezelf anders, nou ja, denk ik niet zo staande kunnen houden in het leven. En bij mij was wel enorme paniek van, oh, ik moet straks alleen verder. En dat ga ik niet trekken. Ja, dat laat je dan toe. En dat is ook gewoon weer heel fijn. En ik weet ook, dat weet ik uit ervaring ook, dat het voelde voor hem natuurlijk helemaal niet prettig. Maar hij heeft het wel heel erg geaccepteerd. En ook heel erg tegen mama volgens mij wel gezegd van, jij moet wel gewoon ook door met je leven, weet je wel. En ik snap het ook. Hij was ook heel begripvol hoor, in heel veel situaties. Maar ja, ook daarvan heeft hij wel briefjes geschreven van, ja, ik gun jou wel het grote geluk. Weet je, dat is dan, ja. Dat weet ik ook dat hij dat mij gunde. Maar daar heeft hij het natuurlijk ook heel moeilijk mee gehad. Maar je voelde natuurlijk wel, hij raakte ook zijn vrouw kwijt. Niet alleen andersom, maar ook
Of niet alleen mama raakte papa kwijt, maar andersom ook. Dus ja, ze raakte in 2 verschillende werelden. Colaatje? Colaatje. Oh, dood. Hoor je dit, Martien? Nee, staat er weer film. Hier, wat ze zegt. Hoe oud ben je nu? Val dood. 9 jaar, zegt val dood tegen haar vader. Ja. Jongens aan tafel, ik heb net een tafel getekend. Ik heb het gedaan, man. Niet dat wij nou enorme praters waren, maar we konden wel alles met elkaar delen. En ja, het was gewoon ook wel een enorme pretrelatie met veel lol en gekkigheid. En genieten van de kinderen, van ons gezinsleven. En, weet je? En dus in die zin wilde hij mij denk ik ook daar wel voor beschermen. Dus door het niet met mij te delen. En ik weet nog dat hij op een gegeven moment in een hele fijne zorgboerderij in Grauw terecht kwam. En met haar heeft hij volgens mij heel veel gedeeld. En ik durf er eigenlijk nu nog steeds niet naar terug te vragen. Want dat maakt me natuurlijk heel verdrietig. Maar ik weet dat hij met haar heel goed kon praten. Over zijn frustraties, over zijn angst, over zijn... Maar naar mij toe deed hij dat niet of nauwelijks. Oh, jeetje. Joe! Oh, wat is die mooi. Wauw! Schatje! Oh, wat fijn om jou te zien. Dat is lang geleden. Dat is heel lang geleden. Ik zei, nou, het ging wel even wat door me heen toen ik hier kwam. Ik denk, jeetje. Rare weg. En we zitten dan wel te kletsen. Maar weet je, ondertussen gaan we hier natuurlijk, Tom en ik, zo vaak naartoe gereden. En, ja, best lastig. Ga lekker zitten. Gaan we doen. Ja, lekker. Ja. Volgens mij heeft hij zich bij jou ook wel gegeven. Nou, als ik ook dit ook zo teruglees, dan denk ik dit inderdaad wel. Op kun je ook staan. Hè? Tom is een man met veel eigenwaarde, maar hij is ook wel eens eigenwijs. Nou ja, daar liep hij uiteindelijk thuis ook tegenaan. Ja. Ja, dan zegt hij hier ook, hè, dat hij mij uitlegt dat hij nog steeds graag als een mens gezien wil worden. Precies. Ja. En dan zegt hij, ze kunnen zich niet altijd aanpassen aan mijn veranderingen en dit loopt vaak uit op conflicten. Ik heb dan wel Alzheimer, maar wil wel als een volwaardig mens behandeld worden. Ze moeten mij niet gaan wegstoppen. Nee, precies. En dat zijn dan echt letterlijke citaten. Ik denk, voor de hoor. Ja. En dan heeft hij ook wel het besef wat er allemaal gebeurt om hem heen. Ja. En ook weer zo lief dat hij zich daar ongerust over maakt. Weet je? Dat speelde toch nog wel natuurlijk. Ja. Ik heb hier ook een heel mooi stukje staan inderdaad van Tom is onrustig. Hij schrijft een brief aan zijn dochter Janneke. In rap tempo schrijft hij meerdere velletjes vol. Lieve Janneke, de laatste tijd ben ik geen leuke vader voor je geweest. Ik vraag Tom of ik iets voor hem kan betekenen. Hij moet huilen. Nou, dan krijg ik het zelf ook weer niet. Gadverdamme, maar nou ja, dat waren dingen. Ja, en dat deed hij hier. Ook allemaal. Ja. Nou, dan kan ik er ook gewoon Als je dan ophoudt met filmen, dan moet je weer op je knopje doen. Dus kijken wat er staat. Ja, we zijn ook echt met z'n drieën wel een aantal jaren door het leven gegaan. Dus er ontstond wel een band. Hè? En ja, ook een soort vriendschap. Maar natuurlijk wel op een aparte manier. Want die ziekte stond er altijd tussen. En ook daarin merkte je wel van... Hè, voor Tom was dat heel lastig. Want Niels smeerde dan een broodje voor hem. En bijvoorbeeld... en dan was het van... ja, maar dat kan ik zelf wel. Maar dat kon hij al zelf niet meer. Dus dat was ook best lastig. Maar dat was ook naar vrienden toe, weet je. Dan moest Tom altijd die schijn ophouden van... ja, maar ik kan nog wel met de trein van A naar B... en ik kan nog wel op mijn scootertje en weet je, dat. Hè, maar het was natuurlijk voor Tom ook heel lastig... omdat, ja, dan wil je toch een beetje de man blijven. En ik kan het allemaal nog wel, dat is logisch.
Heb jij geteld? Hoeveel heb ik nog nodig? Lekker eten, ja. Lekker eten. Allang. Odense Huis is een inloophuis voor mensen met beginnende dementie. Odense, dat is een plaats in Denemarken, daar komt het oorspronkelijk vandaan. We hebben er 3 op kunnen richten hier in Friesland. Het is voor de persoon zelf, maar ook voor de mantelzorger. En dat is om mensen met elkaar ook in contact te brengen. Dat is gewoon heel belangrijk. Het is belangrijk om er niet alleen voor hoeven te staan. Dat je dit hele zware proces niet samen aangaat, maar met hulp van. Ja, Niels en ik hebben het samen opgericht. We hebben het zelf natuurlijk aan de lijve ondervonden. Ik ging ook pas hulp halen toen ik er al heel erg doorheen zat. We merken nu van, goh, we kunnen ook problemen al voor zijn. Maar zijn er ook mensen die zin hebben om te wandelen? Het is heel mooi weer, jongens. Dus, ik denk dat het inderdaad voor mezelf ook wel een soort rouwproces is. En nog steeds wel. Niet dat ik nou constant in een rouw zit, helemaal niet. Mijn leven heb ik al lang weer opgepakt. Maar het is wel een verwerking. Het is wel een omgaan met. Die rottige ziekte van jou, die is niet voor niks geweest. En dat houdt mij wel op deze manier heel positief in dit verhaal. Lin, wat zou Tom trots op juist geweest zijn als hij zijn mooie dochter en die stoere schoonzoon en dit fijne gezelschap zou zien. Vader Tom, die altijd energiek, vrolijk en ad rem was, begon dingen te vergeten. Hij werd stiller en onzekerder. En alhoewel de omgeving hiervan wel een beetje merkte, was het Martine die zich hier steeds grotere zorgen om maakte. De onderzoeken begonnen en het afschuwelijk antwoord kwam zo'n 11 jaar geleden. Alzheimer. Op jonge leeftijd. En zelfs toen liet Tom zich van zijn humorvolle kant zien. Hij noemde de ziekte Jungheimer.